Oh, nee, dat weet ik niet meer. Ja, het kan best stiefvader zijn, maar dat is het ook niet. Die zijn niet getrouwd. Auw! Poesje. Oké. Auw! Dat leek net op een tong. Wat zei je? Auw! Oké. Vechtende hondjes. Jim. Weet ze wel dat je weg bent dan? Weet ze wel dat je weg bent dan? Oké. Een leuk huis gezet. Ja, bijna. In de pot. En dan ga ik toch lekker, als ik op school zit, de grote pauze loop ik lekker weg. Heel rustig zo van het plein af. Moet je aan de neus doen nog. Naar de neus kijken. Ja hoor. Oh, dat komt op YouTube hoor. Alleen omdat je... Sonny, dat komt op YouTube. Ja.